In december en januari van dit jaar werd Midden-Limburg geteisterd door meerdere branden bij jachthavens en werven. In Herten werden 4 boten vernield en in Ohé en Laak brandde een woonboot af en liepen 2 andere boten schade op. In Wessem gingen 14 boten in vlammen op. De grootste brand was toch wel die in de Steelhaven in Roermond. Daarbij kwam veel asbest vrij dat zich verspreidde over het centrum van Roermond. Het kostte weken en vele miljoenen om dat op te ruimen. De politie wil nog niet vertellen hoe ze de verdachte op het spoor kwam. Wat ik wel kan aangeven is dat het publiek ook heel erg heeft geholpen bij ons onderzoek. Wij waren op zoek naar een fietser, die heeft zich ook gemeld. Wij vroegen mensen om informatie, om beeldmateriaal en dat hebben we ook gekregen. Mensen melden zich, mensen hebben foto's geüpload en dat helpt ons om allerlei puzzelstukjes naast elkaar te leggen om zo het beeld zo compleet mogelijk te krijgen. Van de 4 branden zijn er zeker 3 aangestoken. Bij de brand in Roermond zijn geen sporen meer aangetroffen, maar de politie gaat ervan uit dat ook hier sprake is van brandstichting. Het lijkt erop dat er meer mensen bij de brandstichtingen zijn betrokken. Deze persoon wordt verdacht van 1 van de brandstichtingen. Wij verwachten inderdaad niet dat hij alles alleen heeft gedaan en wij verwachten meerdere aanhoudingen.